Ik zal vandaag ook mijn outfit weer laten zien. Oké, deze was ook weer leuk. Die gaan we vandaag opeten. Ja, wel benieuwd. We zijn nu net bij... Ik heb het weer een beetje laat gemaakt. Maar ja, what's new, what's new, what's new. Goedemorgen, het is dinsdag en de eerste dag school, terwijl we niet naar school moeten. Ja, we gaan nu zo wel naar school. Zij krijgt een werkboekje, dat gaan we zo ophalen. Alleen, ze schiet niet zo op. Ik had ook echt moeite hoor, deze ochtend. Maar we hebben een aangewezen tijd, dus ja, je moet wel binnen de aangewezen tijd op school zijn. Maar goed, ik ben wel al helemaal aangekleed en opgemaakt. Ik zal vandaag ook mijn outfit weer laten zien. Ik heb deze trui aan, die nieuwe van Selected Fem. Flared broek van Mango Guess Sneaker Wedges. Want ik kan er steeds niet over aan. En deze oorbellen van Pernil Corridon. En deze kom ik even niet op zijn naam. En ik pak zo mijn nieuwe Michael Kors tas erbij. En dan gaan we even snel eten, hè. En we moeten over een paar minuten de deur uit. Maar dat moet nog net uitkomen. We zijn precies mooi op tijd in de auto. En dan moeten we ook lopen naar school. Alleen fietsen. We moeten... Ja, op fietsen. Maar we moeten nog een paar dingetjes even doen. Dus toen dacht ik, nou, dan is het misschien wel handig om toch even met de auto te gaan. Nou, anders zijn we. Want dan kunnen we gewoon een rondje maken. En anders moeten we van school naar huis en dan de auto pakken terug. Dan rijd ik eigenlijk... Misschien nog wel meer. En het kost heel veel meer tijd. Dus daar had ik echt geen zin in. Ik ben benieuwd trouwens wat je krijgt van school. Je krijgt een werkboekje. Ik weet niet of ze dat hetzelfde hebben opgezet als vorige keer. Of dat ze het nu heel anders hebben gedaan. Vorige keer waren het natuurlijk een heleboel losse dingen. Ja, toen waren het van die boekjes met schaap of de kreeft. Ja, maar dat was voor het ene vak. En voor het andere vak was het weer anders. Ik hoop eigenlijk dat ze gewoon een... algemene werkboekje, dat je gewoon per dag je rekenen en je taal en alles hebt. En dat je daarna gewoon de werkbladen hebt voor de dag daarna. Gewoon in één boekje. Snap je wat ik bedoel? Ja. Dat zou veel makkelijker en overzichtelijker zijn. We zijn weer thuis. Zo, het is zo koud. Het is echt koud, hè, buiten. Heb je het geklopt? Heb je het geklopt? Volgens mij is het vakker. Nee, die is wel naar binnen. En we hebben schoolwerk. Dat kan zo gelijk naar de slag. Nee, ik denk dat je mijn tas op iets hoort stoten. Ik heb deze Bessera opgehaald. Het is een M&M automaat. En die kon ik via een bekende vorder. Echt super grappig. Ja, en ik wil het laten zien hoe die werkt. Oh, ja, dat weet ik al. Lijntje, dan komt er hier uit het straatje. Ja, en hier. Ja, daarboven kan je... Hier kan je open maken en wacht. Dan hier wat Oké. Kijk, kun je het laten zien? Hier zie je... Een beetje zo'n klepje. Die maak je open. En dan kan je hier gewoon... En dan is deze open. Daar kan je de M&M's in doen. Dan doe je hem natuurlijk weer dicht. Want anders kunnen ze er allemaal uitvallen als je er te veel in doet. En dan heb je gewoon deze arm. Die zo doet. Ik heb er niet eens een centje voor in te doen. Oh, deze dan zo. En dan komen hier alle snoepjes uit. Dat is leuk, hè? Ja, best leuk. Mag je je jasje maar pakken en dan kan je even in je school gaan. Oké, deze was ook weer leuk. Sarah die heeft van het weekend een kinderfeestje. Ik had een cadeautje verteld. Krijg ik dus de envelop zo binnen. Dus ik zou het zeggen, bezorgen aan de deur. Dit klopt niet. Ik kreeg nog een doosje en die was echt gevuld. Er zit er gewoon niks in. Dus ik heb al gebeld en ik krijg een nieuwe. Maar echt... Story of my life. En we hebben wel het gelijk. Kijk dan. Ja, die is wel binnen, maar ik had twee dingetjes besteld. Wat dan? Wat had je dan? Dit was dat je met gips memo houdertjes kun je gieten en verven. En dan doe je ze een stokje in en kan je ze zo fotootjes en zo inzetten of tekeningetjes. Zou het heel erg voor knutselen, dus dat vond ik wel heel leuk. Ja. Maar ja, die is niet binnengekomen, maar er komt morgen wel als het goed is een nieuwe. Dan mama, is die nog op tijd. Wil jij het ook in een gebakken?
Heb je nou gewoon niet je etui boven gepakt? Ga die maar even pakken. We gaan even lekker lunchen. Zij heeft al een heel stuk van de werk af. En dan rekenen nog en dan schrijven nog. En dan ben je klaar. Ja. Ja, oh ja, en hier moest je ook iets mee, maar ik weet niet wat. Maar dat zien we later wel. Zij vindt dat mijn geroosterde brood stinkt, dus die zit een beetje gek te doen. We zitten weer in de auto. En mag ik de sleutel? Die de sleutel erin nog niet aanzetten tot ik het zeg. En zet ik hem wel goed zo. Deze zit altijd zo in de weg. We gaan even het glas wegbrengen en dan gaan we door naar Serre de afspraak. Ja. Als het goed is komen we precies mooi uit. Zo, moet kijken hoe koud het is. Ik zag het bij jou. Ja, hier. Ja. Zo koud is het. Dat zelfs in de auto blazen met stoomwolkjes. Je mag. Goed luisteren, niet te vroeg loslaten. Dat is niet zo goed voor de motor. Deze ook? Alles behalve het groene. Het glas zelf, hè. Niet een verpakking. Dus, oh zo. Kijk, dit is groen glas. Die moet zo in die anders. Deze haal ik even. Oh, loop jij maar naar de groene bak dan. Nee. Oh. Nou, dan moet het toch ook glas. Kijk, uitschat. Dadelijk doe je jezelf hartstikke pijn. Het is wel glas waar we mee bezig zijn. Ja, pas op. Kijk, zo krijg je dus dat glas op de grond. Want er ligt ook hier heel veel glas op de grond. Goed. Kijken dat je het er echt in gooit, alsjeblieft. Wil je dat alsjeblieft doen? Oké. Okay. Oh, we hebben ook nog een bruin glas. Die moet natuurlijk ook aan de andere kant. Ja. Zo. Kijk uit, hè. Want ik zie ook dat er glasscherfjes in de tas zitten. Maar dit is toch onze glastas, ja? Groen en bruin. Kijk. Doe maar. Kijken. Kijk. 3, 2, 1. Ja, dan. We zijn weer thuis. En op. Daarnet kon ik ook heel veel niet filmen, want er was Sarah met haar school bezig. En ik was hier ook bezig, maar als ik dan ga filmen, dan is zij niet meer met haar school bezig. Maar goed, ik ben even bij mijn moeder geweest en... mijn broertje heeft Sarah opgehaald bij de afspraak. Dus, en toen... weer meegenomen en toen zijn we in huis gegaan. Marco belde net. Zet ik mijn schoen niet uit. Even een ogenblikje. Zo. En die is nu nog niet thuis, dus ik ga even lekker in mijn standje rust op de bank. En dan zet ik dadelijk de airfryer aan. We gaan alle vleesrestjes die we over hebben van de kerst en alles, wat ik allemaal in de vriezer heb liggen. Die gaan we vandaag opeten. Het is echt heel veel kliekjes toch even momenteel. Maar ja, ik vind het zo zonde om goed eten weg te gooien als het niet nodig is. Dus dat gaan we dan even zo doen. Dan zijn we daar ook weer vanaf en dan is het gewoon opgegaan. En dan eten we gewoon patatjes en nog wat roerbak groenten die ik in de vriezer heb liggen bij. Dus alleen ik zet daar de airfryer aan voordat hij thuis komt. Maar dat is nu te vroeg, want dan is hij alweer koud eer dat hij er is daarna. En Sarah die is even op het kamertje gewoon lezen, muziek luisteren, tekenen. Ik weet niet wat ze allemaal aan doen is. Dus heb ik even een zen moment. Oh, en even mijn oorbellen uit trouwens. Ik vind altijd als ik nog ga liggen, dan ligt dat niet lekker met mijn oorbellen. Ik ben ook altijd heel bang dat ik ze dan kapot maak. Al is dat eigenlijk nooit gebeurd, maar... dat zit dan toch in mijn hoofd dat ze kunnen verbuigen. En zeker deze echt. Deze vind ik zo geweldig. Oh. Hij blijft niet heel goed staan. Die zitten ook echt heel fijn. En ik vind ze ook echt heel leuk. En ze kunnen heel dagelijks. En ook bij chicere outfits kunnen eigenlijk overal bij. Dus. Sarah ligt op bed. Zie je weer die camera dat op de hoofd te half afvalt. Dus wij gaan zo Benoza verder kijken. En ik ga thee voor ons zetten. En ja, wel benieuwd. We zijn nu net bij seizoen 4. Van de 5 seizoenen en dan een film. En ik zit er echt in. Dus ik wil echt heel, heel, heel graag weten hoe het afloopt. Ik heb het weer een beetje laat gemaakt. Maar ja, what's new, what's new, what's new. Wat ik vaak wel doe, voordat ik ga slapen. Ik weet namelijk nooit hoe laat Sarah wakker wordt. En die maakt mij tegenwoordig ook niet meer wakker. Dus dan ben ik zeg maar nu al moeder van morgenochtend. Dan zet ik alles klaar. Dus de kruisje, bakje, lepeltje. Dan hoef ze hem zelf niet meer te vullen.
En voor nu ook school. Dan leg ik de werkmap en het potloodje en alles alvast klaar. En dan kan ze morgen eigenlijk gewoon beginnen. Kleding ligt ook al klaar voor morgen. Dus ze kan zich ook gewoon al aankleden, alles. Nou, douchen doet ze natuurlijk in de avond. Dus dat... dan maak ik het er graag makkelijk. Zo, maak ik een ontbijtplekje en daar een werkplekje. Want stel, ze is opeens 6 uur wakker of zo. Dan doet ze het eigenlijk altijd allemaal al zelf. Ja, al best wel lang. In het begin zei ik altijd, maak me wakker. Maar ze had echt zoiets, ja, maar kan het zelf? En dat vind ik zo leuk. Nou, en op een gegeven moment denk je, nou ja, laat maar. Dan, je maakt me toch niet wakker. Dus toen ben ik er maar gewoon meer gaan leren wat ze dan moet doen in plaats van mij wakker maken. En ze worden groter, dus ze willen het allemaal graag zelf doen. En mama mag zich er zo min mogelijk bij bemoeien. Zo, vader is even klaargezet. Dus die kan ook aan. En de stofzuiger is opgeladen voor morgen. Als ik dan de deur uitga, dan hoef ik niet heel veel. Maar dan hoef ik die alleen maar nog aan te drukken. Opruimen. En dan ben ik er helemaal klaar voor. Dus ik wil de vlog ook even afsluiten. Ik wil je in ieder geval bedanken voor het kijken. Ik hoop dat het een beetje een leuke vlog was. Ik moet wel zeggen dat het met dit soort dagen, omdat er zoveel niet kan, ja, heb ik altijd het gevoel dat ik niet weet of het enigszins nog leuk is wat ik vlog. Wat ik hier aan het doen ben. Ik doe altijd je stiekjes erom, maar ik draai hem dus aan de ene kant erom en aan de andere kant elke keer eraf. Dus ik was even niet heel handig bezig. Maar goed, met het weinige wat je kan, weet ik niet of de vlogs elke keer heel leuk zijn. Maar ik doe mijn best. Ik ga nu mijn bed in. Vergeet niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, klik je dan even op abonneren. Dan zie ik je morgen weer. Doei doei!